Hey, Elvis. Hey, Coach. Zo jongens, goed dat jullie er allemaal zijn vandaag. Vandaag gaan we knallen op de training. Want over 5 weken is de grote bekerfinale en die willen uiteraard winnen! Zeker weten. Ik heb nog een beetje goed nieuws. Komt vanavond een nieuwe speler mee trainen, een linker spits. Binnen. Ik zoek coach op. Daar ben ik. Hi, ik ben Franklin. Zeg maar Frankie. Frankie, oké. Okay. Frankie jongens. Dit zijn de jongens van je nieuwe team. Hallo. Hallo. Yo, welkom. Nou meiden, genoeg gekletst. We gaan aan beginnen. Kom. Frankie gaat zich nog even omkleden. Kom, we gaan trainen. Kom jongens. Ja, oké, goed zo. Terug. Ja. Ja, dat is verdedigen. Kom op, kom op. Goed zo. Jammer. Naar links. Naar voor. Naar voor. Ah nee, verdorie toch. Kom op, toch mijn voetbal. Lekker, lieverd? Jezus Christus, David, waar ben je godsnaam mee bezig, man? Waar ben je de afgelopen 3 weken met je hoofd? In de bolken, coach. Volgens mij heeft David de chickie aan de haak geslagen. Hij is toch zo aan het dromen? Als ik jou was, zou ik maar heel snel mijn best doen. Op dit veld is er geen tijd voor liefde of andere onzin. Als captain moet je presteren, man. Nu. Heb je dat gehoord? Kom maar. Frankie, jij mag opruimen. Kom jongens, zit erop. Thank you.
Frankie! Ben jij een homo of zo? Ja, coach. Heb je daar soms een probleem mee? David! Kom, we gaan naar huis. Kom. Kan ik net zo goed aan jou vragen? Mijn pa die wil graag dat ik door de week extra kom trainen. Hij ziet me graag groot worden in de voetbalwereld. Maar wil je dat zelf ook dan? Ja. Ik denk het. Nou, met dat enthousiasme gaat het lukken. Is gewenst van gewild, dus ja, dat is wel echt een droom. Oh. En doe je daarnaast nog wat? Ik ga eigenlijk vooral veel naar de sportschool. Dus ga jij naar de sportschool? Nee, niet zoals jij. Nee. Je hebt de spieren wel in ieder geval. Gaan we nog tegen of hoe zit dat? Ja, dat is goed. Ja. Nou, kom op. Ja, mag ik je misschien wat vragen? Brandlos. Hoe lang weet jij al dat jij op jongens valt? Ja. Goh, best al een tijdje. Om mijn 12e ging ik een beetje ontdekken wie en wat ik interessant vond. En om mijn 17e kwam ik uit de kast. Oké. En wat? Vraag maar hoor. Ik ben een open boek. Wat vonden je familie en vrienden ervan? Op zich wel oké. Ja, voor mijn familie was het iets nieuws. Maar ze houden van me, dus ze staan erachter. Heb je een relatie of zo? Vriendje? Vriendinnetje? Nee? Nee. Helemaal niks. Nooit gehad. Of niet zo mee bezig? Ook, een beetje, ja. Ah, je komt diegene wel tegen. En dan zal je het weten. Hey! Flikker! Had
Had u een probleem, coach? Een probleem? Jazeker. Sinds jij hier bent zijn er problemen, ja? Ik denk dat u een glaasje te veel heeft gehad. Misschien moet u even rustig gaan zitten. Rustig gaan zitten. Ik ga zitten wanneer ik wil. Jij blijft met je poten van mijn team. En zeker al van mijn zoon. Ik denk dat uw zoon oud en wijs genoeg is om zelf te bepalen met wie hij omgaat. Oh, is dat zo? En jij gaat het nu vertellen hier. Ik denk het niet, jongen. Pa. Jij moet zwaaien, jij. Je bent helemaal geen goed voorbeeld. En geen aanvoerder meer. Twang is van nu af aan aanvoerder. Kom op, joh. Kom. We gaan. David, wanneer ga je nou eindelijk voor jezelf kiezen, man? Mietje! Hey! Jij kan het gewoon doen, man. Hoe is het? Lekker. Lekker weekend. Woe! Coach. Ja, coach. Hey, jongens. Stilte, jongens. Het is een belangrijke dag. Zo, ook zeker de belangrijkste dag in de geschiedenis van onze club. Want we spelen de bekerfinale! Laten we spelen. Thank you.